De kermis in Venray werd vrijdagmiddag officieel geopend. Voor burgemeester Michiel Uitenhaag is het zijn eerste kermis. De kerstverse burgervader van Venray is nieuwsgierig, maar heeft er vooral heel veel zin in. Ik ben heel benieuwd vooral. Er is flink voorbereiding geweest. Ik kwam hier maandag aan en denk, nou, parkeer ik even mijn auto hier op het parkeerterrein. Dat zat er al niet meer in, dus we zijn al 5 dagen bezig. Een van de grootste kermissen hier in de verre omstreken. Dus ik verwacht er veel van. Ik hoop vooral dat de mensen die er op bezoek gaan een leuke dag hebben, of een paar leuke dagen hebben. En dat ook de ondernemers een mooie omzet kunnen halen. Ja, de Venrayse kermis, u eerst als burgemeester. Hoe was het bijvoorbeeld in Texel, uw vorige gemeente? Het was nauwelijks een kermis. Dat was in de zomer voor toeristen een vrij kleine kermis. Dat is geen vergelijk met deze. Nee. Wat voor kermisvierder bent u zelf? We staan hier voor de Beestjumper. Bent u daarin te bewonderen straks? Ik zal je heel eerlijk zeggen, ik ben geen hele grote kermisvierder. Ik maak zo meteen een rondje. Ik heb met de wethouders ook afgesproken een spelletje te gaan doen ergens. Dus ik laat me verrassen. Maar heel eerlijk gezegd, alles wat veel te veel ronddraait, daar gaat deze burgemeester komt daar groen nog heel uit. En misschien is het ook wel goed dat er iemand, als er dan overal wat gebeurt, ook gewoon scherp blijft. Dus ik zal niet te veel drinken en een beetje op afstand toekijken. Wanneer is de kermis voor u geslaagd? Nou, als het 5 dagen lang mooi druk is geweest in Venray, dat vooral gezinnen, oudere mensen. Ik heb zelfs begrepen met een beperking, iedereen is welkom. Ik hoop dat al die mensen een paar mooie dagen hier hebben. En dan is hij voor mij ook geslaagd. En dan als laatste, wilt u nog iets tegen de bewoners zeggen van Venray, van hoe ze zich moeten gedragen deze kermis? Hopelijk zonder excessen. Ja, kijk, maar dat is eigenlijk overbodig, hè. Maar ik zou zeggen, geniet en drink met mate, hè, want dat blijft ook gelden. En tegelijkertijd, dat helpt ook een beetje om je eigen gedrag een beetje te beteugelen. Dus ja, ik ga er niet vanuit dat we op dat punt rare dingen meemaken. Bedenk ook, hè, als je zelf ergens rondloopt, iemand anders moet ook een leuk kermisfeestje hebben. Dus ook om die reden gedraag je.